Oh, zo is shit. Sjer een ei. Lees nou heel volle eiken. Ja, ik denk net dat die nog uitkomen. Ian? Ja. Net vallen het, hè? Nee. Ja. Oh, zo schattig. En twaar. Jullie sjer. Pietje. Zullen we de handjes misschien? Ah, je had hem niet schieten. Je had hem niet schieten. Oh, jakkes jongens, wat een waar. Nou, die band had ik geloof ik niet last van. Het drupt me hier omheen. Pauze jongen, moest mij met mij rennen? Ja. 2 in toch? Ja. Hoppa! 3-2. 4-2. Ik haal in je mist. Oei, goed première zaken. Jongens, wat is dit toch altijd spannend? Waar je dat ooit dacht? Ik voel nooit wat om voetbal, maar ik begin het gewoon echt leuk te vinden. Hoppa! Hartstikke flats. Klasse jongens. Gefeliciteerd hè? Wat wie het nou, 6 of zo?